Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optreden van Mr. and Mrs. Met de hele band. Uit Amerika, The Glass Hours en Friestalige rock van Oremus. Kids are sleeping, and we start dreaming. Stars, they come alive. There's a chance that we're gonna make it. Let's tuck our worries into bed. How do I keep you close and follow our dreams and goals? That we're so different. You go out and I wanna stay at home. You remind me of what we can be, but then we put it all on land. How do I keep you close? Follow our dreams and goals. You make me love wild roses. You make me love wild roses, and I try. I'll never give it up on you. Don't take the highway, you better take the back road. Sweeter all, babe. There's coffee and Strongwood, no need to hurry. Let's go out and just enjoy the ride. You give me love, you make me love like. You give me love like. And I try. I'll never give it up on you. You give me love. You make me love. You give me love. You make me love. You make me love. Wild roses. I'll never give it up on you. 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 Ja, prettig begin. Vind ik zelf in ieder geval van deze nagelnijen al even van Orwin. Leuk dat je erbij bent. Mr. and Mrs. Oftewel Trintje en Freek. Oftewel ambities. Ja, zeker. Twee verlien begonnen ze met hun eerste nummer uit te gaan. Een beetje pop country is het. Met Million Reasons. En de nieuwe single zullen ze straks direct nog live doen. Ja, een bijzonder verhaal. En een muzikaal, zeker interessant verhaal uit Friesland. Nou, hoe Friestalige muziek sprutsen, dat doet Mr. and Mrs. net, maar Oremus wel. Zeker met hun plaat die het krijgt uit is. En dan gaan ze het over De Wolf is waarom. Oremus live in Noorderwien. Wie har alles in de hand, wie har alles al ontdekt. En ons moeten doormaken, dat wat er nog ontbreekt. Van stilstaan op de steen, daar is wel
Friestalige rock van Oeremus. Mooie Friese teksten, onder andere de Wolf. Maar het bestrikte wat meer onderwerp, kan ik je vertellen. In ieder geval, dit weekend in Neushoorn live te zien. Dus onder andere bij Big Mav. En die bent hier van Tietje Vlien hier ook al even te gast. We gaan eerst even naar Amerika. Ja, Grutland staat constant in de belangstelling natuurlijk. In verband met de politiek en hier horen meneer Trump. Muzikanten, ja, die komen erbij. En hele goeie nek. Ik hier 2 in de studio. En die wil ik je hem toch nog even mee aan. Ze hieten met je beiden de Glass Hours. Ik had hoe Brad en Megan. New York, ze hebben een eigen studio. En ze maakt je folkmuziek echt op een heel hoog niveau. I hope you won't forget me, dear, though I've been gone a while. The dogwood trees in Grandma's yard are hung with kudzu line. The front porch swing is rusty some, it makes a mournful sound. I hope old Raymond oils the chain and wipes the cedar down. At a line, it is raining, and I miss you from the other side. At a line, I'm sorry, but I never say goodbye. Yep. And Grandpa's watch let go its chain. It's in the bedside stand. I left some links of funeral gold to mend it when you can. The topmost shelf in Dad's garage under that Fairlane clutch. I left some money in a cigar box. I know it isn't much. At a line, it is raining, and I miss you from the other side. At a line, I'm sorry that I never say goodbye. At a line, can you hear me? 'Cause I miss you from the other side. At a line, I'm sorry that I never say goodbye. Sun rising in the canyon, throwing shadows on the ground. We were getting better at forgiveness when you used to come around. I can't seem to find the right prayer to bring you back my way. If you're headed back to Colorado, I'll wait.
Arkansas River. Where Highway 50 winds and snakes. Remember songs we used to sing from a worn out box of rain. Such a long, long time to be gone from the pinyon pine. If you think you're headed back to the mountain, think it's time. We've been through the tall grass where the great plains meet the sky. Somewhere right beyond the blue horizon, hope you're fine. Brad en Megan, ze spelen nog in Grace, ze winnen hier dus in Friesland. Ik had toen de Glass Hours, fantastische folkmuziek. Mijn eigen studio dus in New York en dan in de Noorderwind studio te horen komen. Ja, voor mij als muziekliefhebber word ik er alleen maar bleed van. Al een heel tijd, ja, ik denk 2 jaar, word ik al bleed van al die singles die ik krijg van de groep die me al even zeggen nu aan het begin van de show. Ik had toen Mr. en Mrs. Draait een beetje op 2 meisjes. Ook de rest net te kwart waren, maar toch Trintje en Freek. Ik ging voor even naar hun ta. Welkom trouw, hoi. Hoi, goeie. Hoi. Hey, goeie. Ah, goeie. Hoi Willem. Hoi. Stel eerst de band even voor. Nou, dat is Ja, Sam. want ik zeg ze niet iedereen hoi, maar... Ja, nee, dat is Sam. Dat is Paul, Boas en Dirk. Ja. Ja, emotioneel bij Mr. Mrs. Ja. Ja, ongelooflijk. Ik zit kijk te denken, de eerste, nou, twee jaar flink kwam Million Reasons uit, die in mijn eerste single. Die had natuurlijk een volle langere muzikale historie. Maar wat gaat het al snel? Ja, nou ja, een beetje gas erop. Ja, Hoe je dat naar je politieke programma gaat, hè? We gaan ervoor. ja, aan de slag. Aan de slag, dat is het. Nou, dat je moet bedenken Ja, kennen. maar geen betekenen wel. Hey, is er een soort schema, idee, plan? Hoe zit het met je? Maar in het begin hingen we dat net. Toen hebben we gewoon singles uitgebracht. We dachten, dit is leuk. En dan we doen gewoon elke seizoen wat. Inmiddels hebben we een plan. Want dat werkt heel lekker. Dan wist zelf ik best een taal ben. Zeker in combinatie met mijn gezin natuurlijk. Maar het team wat we inmiddels hebben, met een plan wijzen. Dus ja, dat lijkt wel een mooi plan. Ja, want de indruk ik bij de eerste single al een beetje mee. De sounds die hem erbij zetten. Bepaalde keuze die je maakt om popmuziek te maken. Ja, wat is het? Een beetje pop-country-achtig. Hoe show je dat zelf trouwens? Ja, pop-Amerikanen, Ja, die hoek wel. Ja, daar hoor ik heel erg van. Dus. Dat weer wel een bewuste keuze, denk ik. Ja, we hebben iets uitstapje een beetje naar het Nederlands dien. En daar komt een beetje dat saus in dien. Maar dat weet niet, ja, wie wel vet, maar het weet krijg nog niet. Dus we zijn van, ja, je hoort wel vast. Dit is gewoon, je waar ik gewoon blij van. Ja. Ja, dat screwen ik bij, zeg maar. Ik heb wat melodische lijnen die ik screw. En Frederik heeft meer die pop-ruchte lijnen. Dus dan is eigenlijk wel die combinatie. Maakt het Mr. en Mrs. Ja. Meisje bij, maar ik mijn band. Hoe verhoort zich dat? Is dit van de live optreden? Wat hij in de hol eigenlijk? Moet je hem als band verder? Nou, als je het is natuurlijk fantastisch om dat een vest constiert te geren. En dan screw je dat, maak je het, je naar de studio, neem je de boel op. Maar dan, als je dan met de geren bent, dan is het maar een vestje. En als we maar deze man een paar bent, dan maak je muziek. Ja. En dat is gewoon super chill. Want dan denk je, ja, weet je, dan kan je vol meer lekker landen in zo'n vestje uiteindelijk. Maar dat is gewoon te gek. Hoe screw je nou de noemers? Altijd met je beiden alleen of met de hele band? Hè? Nou, we screwen ze altijd together, maar we gaan ze wel fine-tune. Dus eerste EP hebben we al echt fine-tune de nummers met Sietse Broersma. En ja, dat geven we ook weer van. Dus dat is, maar het ontstiet wel together. Ja, eigenlijk helemaal. Ja. Hoe belangrijk is Sietse voor je sound? Wat sorry. Hoe lang is Hoe belangrijk is Sietse voor je sound?
Nou, Sietse die bewaakt echt, zeg maar, die is ontzettend muzikaal natuurlijk. Dus die jaagt gewoon, de juiste akkoorden eronder. En die, alsof we nog een Brits erin waren, of zo we toch aan het zingen. Dus het is echt dat we muzikaal heel erg naar luisteren, klopt het nummer. En dat is wel heel fijn voor u. Zeker omdat we natuurlijk een stijl binnen. En dan heeft het altijd iets van een koroen. Dat is denk ik nou een beetje. En de derde persoon, die maakt het dan echt wel verschil. Dus dat is heel fijn. Ja. Een zekere koppigheid is wel aanwezig. Ja, dat is van niks. Spreek maar. Nee, koppig net. Maar het is natuurlijk wel een beetje... Vertel. Dit is meug, hè, dit. Ja, nee. Nou, dat brengt me wel op de vraag. Is het altijd leuk? Want je komt een kort zin met de band en thuis en maas en ontbijt. En dan echt nog een muziekmeidje is altijd echt heel emotioneel natuurlijk. Is het altijd leuk? Ja, in principe is het altijd leuk. Alleen we merken soms natuurlijk dat het iets was dat het net kennen. Omdat het natuurlijk de band op schellen hellen. Omdat het oren dingen heeft. Dus dan merk je wel dat die druk een iets veel is. Maar we hebben wel ook al zijn, we moeten er ook van genieten. En die knop hebben we wel. Ik wil omzetten. Ja. Hoe vier Rikke de ambities? Oh, ja, best wel 4. Ja, dat dacht ik wel. Best 4, ja. Zo... Je hebt best wel van landelijke aandacht. Daar spreekt wel wat uit. Ja, wij vinden het gewoon... Wij zijn heel nieuwsgierig. Inderdaad, hoe vieren we mooie muziek komen kunnen. We vinden het gewoon machtig om te doen. Mijn zus woont in Australië. Daar hebben we graag een keer heen te toeren. Dus dat is heel 4. En wat dichterbij Europa trainen we graag een keer maar de bus en de band. Alle keer Europa, maar de band mooi. En dan zo'n, hoe heet zo'n bus? Nightliner. Nightliner. En dan gewoon wissel toeren en spelen overal. Ja. En iets liet dichter bij huis Pinkpop. En iets daarvoor zit het bevrijdingsfestival. Het begin is misschien... Nee, maar mooi toch? Je begint er dus echt volle bak voor. Wij willen zo altijd beginnen en geven we het gewoon volledig door. En dat zit ik wel een beetje in mijn aard. Dan is het gewoon vol gas erop. En dan is ik net een plan B of zo. Dan is het gewoon dit. En vind ik super vet. Want hoe cool is het om maar in eigen nummers gewoon te spelen. En mijn hele band nou inmiddels erbij. Ja, dat vind ik echt fantastisch. Maar het is toch een privé. Ben de band ook helemaal klaar met al die nummers die dan 20.000 keer in de huiskamer draait worden, mat of niet? Nou, voordat een nummer uitkomt natuurlijk, hebben ze het al zo vaak jaren. Dat bedoel ik. Ja, dan wist er eigenlijk wel steeds van, ja, nou hebben we hier geen zin in. Of, ja, dat merkt ze wel. En ze Doe nog maar Taylor Swift of zoiets. Ja, ze draaien hun muziek net mee. Ja, heel soms als die nou oud is dat ze niet een keer een nummer van je jaren willen. Of een open playback show willen, wel een festje van u wel, wist wel. Bij het kampvuur is het wel heel erg leuk, want dan kunnen we festjes maken. Want zij kennen al eens festjes. Dus ik snap het. Oud is ik wel gezongen trouwens. Hey, je ben ik nog een lieding van, want er komt een EP weer uit, maar volgens mij oktober of zoiets. Ja, oktober, ja. Joyride is correct uit. What's the story van dat verhaal, van dit nummer? Nou, wat is het verhaal? Ja, eigenlijk is de ontmoeting tussen mij en Frederik. Is eigenlijk de eerste date, de ontmoeting, het plezier wat er ontstaat, de avontuur en de spanning eigenlijk. Dus dat is eigenlijk Joyride. En het is als kreun dat eigenlijk de luisteraar ik even teruggebracht wordt naar het gevoel van de eerste date. Ja. Wauw. Dat is mooi. Ja, mooi zijn. En nog leuk om te zeggen is dat we 9 oktober, is het goed? 9 oktober? Ja. Steven in Balwerk in Snits. Maar je eigen eerste live show maar bent, dus dat is wel echt te gek. Ik heb een schaamteloze reclame voor mij. 9 oktober, Mr. en Mrs. Met de hele band, Balwerk Snits. Zet in de gang, dat net zeggen, we wisten het net. Want daar hebben we nog even tijd voor. Ik liet je me nog net een keer, maar dit is al live in de Oorderwien. Mr. en Mrs. Since I saw you with your pretty face, the bluest eyes I ever met, shining like they were a riverbed. I still remember what you said, within 5 years we will be married. I guess I should have known back then, this woman's gonna make me a man. When you asked me for a ride, you said I wanted side by side. Wasn't only for tonight. I let you in, drove you home, wondering what's going on. I let you in, drove you home, late at night there's something on. But when I left you with your mama's quote, saying I don't kiss goodnight, that's when I realized this is some more work for a while. This is gonna be a joyride. And when we finally got a date, I was nervous, didn't know what to say. So I told you I'm a singing man, that's probably why I gotta hold your hand.
That's when I realized this is somehow worth my while. This is gonna be a joyride. This is gonna be a joyride. Let you in, drove you home, wondering what's going on. Let you in, drove you home. Late at night, there's something on. Trientje en Freek, onthoud je namen. Of better, Mr. en Mrs. En ik vind het fantastisch hoe zij zich ontwikkelen. 2 jaar onderwijs, geweldige hits. Ze beginnen echt landelijk dus op te vallen. En mooi om ze te volgen. De vorige keer wint ze mij zien beiden en nog met de hele band. Dus ja, laat die maar weer eens wegkomen. Dat blijkt hoe deze band zijn we. Of en ze moet nog wel even spelen bij mij hier. Ik dacht trouwens wel, Tietje Verliem. Hoi, Fokker. Hoi. Oremus, die namen ken al. Ja, dat klopt, ja. Ja, dat is een beetje een apart verhaal, maar heel in het kwart. Gerrit, de bassist, en ik had het initiatief genomen voor deze band. Ja, stel nog even... En dat is Pieter, de gitarist. En dat is Humbertus, de drummer. En nou het verhaal van de naam even. En het verhaal van de naam is als volgt. Gerrit die zei het mij onder de telefoon van... jongen, ik zou heel graag een band, maar die beginnen willen. Dan maken we er wat meesting bij gaan. Maar dan mag ik Oeremus zitten, want dat vind ik zo'n mooi woord. En ik hier er werkelijk weer nooit van jet. Eigenlijk ben ik heel eerlijk in. En ik zei, ik ken nog een gitarist. En dat is Pieter. Ja. Dus ik bel naar Pieter. Ik zei, Pieter, hoe is het, jongen? Nou, zei Pieter, ja, het gaat wel goed. Maar een beetje Oeremus. Dus weer de tweede keer dat ik in 1 week van het woord Oeremus jette. Dat kan geen toeval zijn. En dit is geen grapje. Het wie in de week van Peerske. Dus op Peerske sneen. Zie ik even, ja, voor de pauze is dan bezig in Rome. En daar zei op een gegeven moment meneer Oremus. En dat hek opzocht. Dat betekent laat ons bidden. Nou, ik zeg, dit is echt geen grapje. Dus we zijn dan maar... En toen hebben we wel een mission op internet. Ja. Want inderdaad, wie valt me... Die ben meer. Ik ken het net zo goed, maar wie Oremus. En wie had het Oremus? Want ja, in onze beleving scroest het echt op zijn aardvries. Echt zo Oremus. Dus we zijn van, nou, dan laten we het maar zo. Dat moet zo wijzen. Ja, nou ja, die hoorgroep is wel maar stappen gelokkerd. Dus ja. Maar ja, ik kreeg voor herinneringen hoor. En er zit ook nog een letterverschil in. Dus dat is ook wel heel mooi. Ja, klopt. Je kent het op beide manieren screwen. Maar dit is de originele manier. Zeg vinden wie. Ja. Wie nog een discussie over de taal? Want je bent alles in het Fries. Of wie dat voorduidelijk? Dat wie volgens mij, Gerrit, wie voorduidelijk, hè? Ja, we zijn van wie willen graag in het Fries. We zijn alle fjouwer heel erg Friesk-talig. Ja. Maar qua screwen en qua lezen is het best nog wel. Hè? Nou ja, Oeremus en neem alles maar op. Dus dat gaan we gewoon doen. Ja. En hier nog wat ideeën. Want de Wolf is waarom is een wat ouder nummer. Heb ik mijn naam naar deze band. We hebben onze akoestisch die in mijn orenband. Nou lekker bij mij 2 gitaren en een drumstel. Heerlijk. Ja. In het Friesk. En de Wolf is waarom? De Wolf is zeker weer om. Ja, en die bloed ik nog wel even. Ja. En hoe dat nummer gaat eigenlijk... Ja, het gaat natuurlijk goed de Wolf, maar eigenlijk gaat het vooral door de maakbaarheid. Hè? Dat we dingen inkomen in onze moderne wereld... waarin we alles denken dat het maakbaar is. En in iedereen hebben we een wolf in onze land. Ja, en die moeten mannen ons protocol horen. Ja, zo is het. Die weten de regels toch? Ja, daar hebben we heel Oeremus van met z'n allen. En dat vind ik fascinerend, dat soort processen. En daar heb je het zo'n nummer door. Ja, maar hoor, dat is een beetje het thema in oren noemen ze nog. Of wisselt dat heel erg? Ja, ik denk het wel. Ik heb er nog niet over, want ik denk, deze vraag krijg ik. Wat voor muziek is, maar het zijn feitelijk best wel serieuze onderwerpen die we wel verpakken wel in een wilde rockachtige omgeving. Ik bedoel, de wereld het gaat al boord dus maar ik feestbloeien. Ja. Dat idee. Maar inderdaad, ja, ik zo'n nummer als we de tiert had in Skoft. Dus wie ben natuurlijk jonge talent, maar wie ben je in 20 meer? En dan begin ik oren dingen te screwen. Ja. Jong kerels dan. Jong van geest, toch? Ja, forever young. Ja. Ben wat maat van gewoon lekker spelen en wat oefenen. Met tekst nog googelen. Ja, wie ben er ook maar erbij. Het moest even... De eerste keer dat we bij me kwamen, nou, Pieter en Koen kwamen natuurlijk. En Gerrit, die koe hoempje al. En toen kwamen we bij me kwamen, bij Humbertus in Hoers. Alles aan de kant, speel je. En dat weer voor de dag een goede klik. En we arrangeren echt heel veel mensen fjouwen. En dus echt wel hebben we het idee van, nou, dat is zo langzamerhand. We zijn nou ongeveer oorlog hier bezig. Dit is onze eerste optreden wat we doen. Dus in het openbaar. En volgende week dan gaan we echt los. Ja. En dan, maar zijn we reclame? Ja, nou, 6 februari. Ons in de Vreet in de Neushoorn. Hebben we onze openingsshow. En dat begint in Oersnjogen. Tagongen is vergees. Dus kom al, ja. Dat hartstikke leuk. Wie verlot je? Ik nog verlotje. Ik ben nog een paar mooie t-shirts van Oeremus. Ja. Dus wij zijn erbij. En wie doet dat trouwens together met Big Mef. Die wie laatst niet bij die. Ja, leuke toffe band trouwens. Toffe band. Echt heel Brits. Dus Friesland meets Brits. En dat wordt heel leuk.
Kom er vooruit, neushoorn. Net stenen, maar doorheen. In ieder geval, ik ben blij dat ze hier binnen. De Wolf is waarom. Is er iets van de CD of zo? Staat het gewoon op streamingdiensten? Ja, het is een EP, maar we hadden er geen LP van maken. Nee, Gewoon op de streaming. Ja, even op een streamingdienst. Oh, we zien Oremus met een streepje op de E en een U achterom. Ja, remember de U. Nou ja, zoiets in ieder geval. Live in Orwin, Oremus! Je zit met mijn blijdje in het witte zand. Het was zo mooi, zo'n mooie dag voor op het strand. En als, dat is van lekker, daar denk ik nou net om. Lid ster dat ik nou niet denk aan het dag van morgen. Stiewite vogels in de strak blauwe jacht. Ik hoor het verder te zien. Dit is alles dat ik zag. Bommen en granaten, ze vliegen heen en weg. In landen om je schinnen. Wat een leeuwen, wat een zwargen, wat een lijst. En ik ben het onverschillig. Het rekt het mis soms uit. Maar jood ben ik er even net, jood stien ik uit. Sneeuwwitte vogels in een strak blauwe jacht. Ik hoor het verder te zien, dit is alles dat ik zag. Sneeuwwitte vogels in een strak blauwe jacht. Ik hoor het verder te zien, dit is alles dat ik zag. Jouw middag, morgen ben ik er weer, vervolg ik niet bij. Morgen is pas morgen en juster gaat west, dus liet me maar even. Jouw middag, morgen ben ik er weer, vervolg ik niet bij. Morgen is pas morgen en juster gaat west, dus liet me maar even. Het is allemaal best. Ik hoor het verder te zien, dit is alles dat ik zag. Oh, sneeuwwitte vogels in een strak blauwe jacht. Ik hoor het verder te zien, dit is alles dat ik zag. Soms een grote, soms al liefst. Ik denk er echt wel vaak hoe nee. Soms dreig vaak mij een soort willen. Master net te zwier ontillen. De jaren vliegen is voorbij. Ren altijd naar de zinnen. Verderop komt minder altijd hinnen. Best
Al wie morgen niet is aan mijn werk vervlij. Mijn plan die is verzijn. Dit het net in, het eeuwige vuur. Dus ik zie ren, altijd naar de zinnen. En kom eens net trek verderop, komt er altijd hinnen. Bewijsnis en hartmoed, alles wat zo haast is goed. Dus altijd maar de kop in de lucht, altijd maar de kop in de lucht, altijd maar de kop in de lucht. De tijd had je schoon. Dus ik zie ren, altijd naar de zinnen. En kom eens net trek verderop, komt er altijd hinnen. Bewijsnis en hartmoed, alles wat zo haast is goed. Dus altijd maar de kop in de lucht, altijd maar de kop in de lucht, altijd maar de kop in de lucht. De tijd had je schoon. Ja, leuk. Nee, Friese band met Friestalige teksten en ook nog wat rock. Het klinkt fantastisch, vind ik zelf. En mooi om ze een podium te bieden. Ook in deze aflevering van Noorderwien. We zijn er alle dagen, de werkdagen op de radio. Hè? Dat weet je misschien wel. Tussen 6 en zo'n uren. 24/7 op internet. Onder andere op youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk alle wijsjes en ex Moors op televisie. Mij nog één nummer te gaan van een dame die we na je weekend nog een ontwit litten. Ik had toen Patrice. Ja, ze nou naar jou. We gewoon onbekende mensen een podium. Ga maar zitten, doe die ding, speel in die nummer. En ik hoop dat er succes mee hast. Dus we horen het laatste muzikale woord van deze aflevering van Noorderwien is gewoon Patrice live in Noorderwien. Are we doing the same things every day? Sleep, eat, go to work. Life is too short to live like we do. The life I imagined isn't what I'm doing. Why am I feeling this way? Why am I feeling this way? No, I cannot explain. No, I cannot explain. Live the life that you imagine. Let the trees guide you. You are your own legend, and do just what you wanna do. Oh, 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 oh. Why am I feeling this way? I really can't explain. I just want more in life. Living the life of someone else. I'm losing myself. I don't know who I am. Why am I feeling this way? Why am I feeling this way? No, I cannot explain.
we say or think that divides us, but what we do that makes us who we are. Don't look back, looking forward is the new future. Why am I? Because I am who I am, and no one can change that. No, no one can change that. Live the life that you imagine. Let the trees guide you. You are your own legend, and do just what you wanna do. Zo'n wegen die leiden naar Rome. Er is een vader rappen, er is een vader slomen. Vader heugst intelligente en we zien vader domme. Dus men zeilt heen. Doe maar gewoon bij. Dat is toch er wil komen. Want het gaat naar om de farm, het gaat naar om geluk. Elke uur is zijn eigen wij. Oester ik de shows en waster ik mijn dorst. Zie je juist de paard, zoek ik juist de paard. Is altijd was toch zoals, hey. Is altijd was toch zoals. Zo'n soort wegen, ik vind het maar knabbelestig. Al die keuzes in het leven maken me soms zo restig. Het gaat om die zelfs, volg in het toch voor al die eigen ding. Dat is de grutte leus, maar net wat is een grutte kneus. Al die